Friska, hallo. Is de kat, je bent ook. Ja. Hallo. Ik heb hem gezien. Het wonderlijke wat wij vinden is, dit is de enige industrielijn binnen heel Almelo waar zware industrie is toegestaan. Ik ben hier op uitnodiging van Bram en Mariska, die samen een petitie hebben aangeboden in de Tweede Kamer. Wij zien algehele verpaupering en toegenomen druk op allerlei openbare voorzieningen. Maar zoals wij hier staan, dragen wij graag ons steentje bij aan noodzakelijke oplossingen. En zij kwamen daar vertellen over hun zorgen voor de arbeidsmigranten en de zorgen voor de omgeving van wanneer er grote locaties gebouwd worden voor arbeidsmigranten. Dat was al het begin. We werden verteld van 400. Toen waren we bij timing, toen ze ons gingen informeren, omdat wij erom vroegen overigens. Toen was het 600, toen ging de meneer van de gemeente en timing gingen met elkaar in gesprek van hey, maar het was toch 400 waar wij bij waren. Wat zij gezien heeft is de plek waar we het hebben over 600 arbeidsmigranten moeten komen te wonen. Op een industrieterrein voor zware industrie en of dat nou de juiste plek is. Maar ook hoe wij als dorpscoöperatie A-dorp omgaan met dit dossier en een uitgestrekte hand hebben naar het college om daar samen met ons over na te denken. Betrokkenheid bij de mensen, dus ze maken zich zorgen over de arbeidsmigranten zelf. En dat vond ik fijn om te zien. Dat het menselijk blijft, maar ook over zorg over hoe krijg je nou grip op die economie en hoe krijgen we nou een economie waar we allemaal wat van hebben, waar we allemaal beter van worden en waar we de omgeving ook bewoonbaar, veilig en mooi houden. Ja, dat voelt gewoon niet. Gewoon het eerlijke verhaal in één keer goed. Dat is beter, hè, het slechte nieuws in één keer of het niet. Dan steeds maar weer oprekken. Ja, ik maak me al heel lang zorgen. Ik ben al tientallen jaren bezig met dit onderwerp. Maar het gevoel van dat mensen zich niet boos maken over andere mensen. Hè, dus ze niet boos zijn op de arbeidsmigrant. Maar dat ze boos zijn op dat we met elkaar het niet voor elkaar krijgen. Om dit land goed ingericht te krijgen. En een leefbare samenleving te houden. Welke economie willen we met elkaar maken en wat is dan de voetafdruk voor ecologie, maar ook de sociale samenleving, wat betekent dat voor hen? We hebben een heleboel te doen, vooral ook te zorgen dat we het agenderen. We gaan natuurlijk naar verwachting in de oppositie en dan zijn we niet de eerste die kunnen sturen, maar wij zullen er echt alles aan doen om te zorgen dat dit duidelijk op de agenda kan staan en dat we er samen verandering in aanbrengen. Ik ben heel tevreden over het resultaat en ik vind het ook heel mooi dat de mensen van de gemeenteraad die er aanwezig waren ook aangaven van we moeten misschien een beeldvormend beraad organiseren om dit gesprek en deze beelden ook te delen met de gemeenteraad en het college.